Ken je de Zweedse kladkaka al? Het is een chocoladetaart met een kleverige binnenkant. Lekker smeuig en compact. Het wordt ook wel een Swedish sticky chocolate cake genoemd. Het lijkt tussen een brownie en lavacake in te zitten. De taart is niet moeilijk te maken. Het is een kwestie van roeren. De verhouding is niet echt belangrijk. Vandaar dat je recepten online vindt die zoveel van elkaar verschillen. Ik maak hier een heel gemakkelijke met maar 6 ingrediënten. Maar de vanillesuiker zou je over kunnen slaan. Ik besloot het te maken met kokosolie in plaats van roomboter en boekwijdmeel in plaats van tarwemeel. Hierdoor is het recept meteen glutenvrij en lactosevrij. Normaal zou ik een handgarde gebruiken, want je hoeft geen lucht in deze taart te kloppen. Een kladkaka is namelijk compact, laag en klein. Ik snap dus zelf even niet waarom ik toch voor een elektrische mixer koos, maar goed. Ik smolt de kokosolie en liet het even afkoelen. Mengde in de tussentijd suiker en eieren, voegde cacao toe en de kokosolie. Tot slot ging het boekwijdmeel erbij. Deze kladkaka is lekker, maar niet meer zoet. Wil je een zoetere kladkaka? Voeg dan 25 tot 75 gram meer suiker bij. Het is jouw feestje. Je ziet dat het bij mij een dik beslag is. Dit wordt ook een stevige kladkaka zoals het bij de IKEA in de diepvries te koop is. Als je liever een zachtere kladkaka wilt, kun je meer olie of boter toevoegen. Denk aan bijvoorbeeld 45 ml meer. Ook kun je kiezen voor 25 gram minder meel. Verwarm de oven voor op 175 graden en kies voor een lage bakvorm met een doorsnee van ongeveer 20 cm. Je kunt hem invetten of je kunt bakpapier gebruiken, of in mijn geval is het een glazen porseleinen vorm, waardoor het eigenlijk niet nodig is om hem in te vetten. Ik spreid het beslag uit en bak het vervolgens 20 minuten in de oven tot ik de chocola ruik. Wil je liever een zachtere kladkaka? Dan bak je hem ongeveer 10 minuten, 15 minuten en laat je hem daarna opstijven in de koelkast. In mijn geval is opstijven in de koelkast niet nodig. Ik laat hem afkoelen en snijd hem vervolgens aan. De taart wordt vaak bestoven met poedersuiker en geserveerd met slagroom, roomijs en wat fruit, zoals bessen of aardbeien. Dit taartje vond ik perfect zo, met het notige van het boekwijdmeel en de lekkere donkere smaak van bruine suiker. Ik zou hem op deze manier zeker vaker maken. Dit is voor mij het recept. En zelf kun je hem natuurlijk aanpassen naar hoe jij het zelf wil. Meer receptideeën staan op mijn website en op mijn YouTube kanaal van Vera's Lifestyle Wereld. Je vindt ook meer receptideeën in de beschrijving bij deze video. En ik zou het heel fijn vinden als je me wil helpen met een like of abonnee wilt worden en op de hoogte wilt blijven van leuke snacks, lekkere taarten en meer tussendoortjes. Ik had ook een zachtere kladkaka gebakken met een kortere baktijd in kleine ovenschaaltjes, dus dat is ook een leuk idee.
Bedankt voor het kijken naar Vera's Lifestyle Wereld. Meer video's staan op het YouTube kanaal. Fijne dag!